Welkom, dames en heren. Welkom in de Palace van Varenzaal in Truitje, Sint-Odiliënberg. Vandaag is het mijn privilege om met u te introduceren een van de allergrootste en meest spetterende zangduo's op dit halfrondje. Sorry, Mark en Erwin. Geer dacht dat Geer zijn groot koos en alles al van haar gezien en gehoord had, maar dat is niet zo. Geer dacht dat het twee gewone Berger jongens waren, die af en toe in de plaatselijke kroegen op de vensterbank het stingen te blaren en beter op haar hoogtepuntje hadden kunnen stoppen, nu 11 jaar geleden. En dat klopt. Nee, fout. Want, van begin af aan, zit het vastelavondshert in deze man op de gooiplaats. En dat vastelavondshert dat kopt sneller. Sneller en steeds sneller. Het vastelavondshert van Mark en Erwin. Vastelavondsgekken in hert en nieren. En dit weekend alleen staan ze hier om u te entertainen met haar beste liedjes. 11 jaar vriendschap. Dus geef er dadelijk een warm welkom op dit podium in dit theater. Deze meest over het paard getilde man uit de Bergse showbusiness. Vandaag helemaal over de top en voor het eerst in een uitverkocht huis. Live on stage. Hier is voor u 11 jaar vriendschap. 11 jaar Mark en Erwin.